Ben ik de enige die dat hoort of... Moet je nu zien? Bubbelbadjes! Nee, geen bubbelbadjes. Dit noem je warmwaterbronnen. Kijk uit, Osmo. Er wordt gezegd dat deze bronnen leven en dat je ze nooit moet verstoren. Zeg, ben je soms mijn vader? Of de pretpolitie of zoiets? Alle bewaarde grootmoeders! Oh, dit is pas pret, kom erbij! Sorry, ik wilde jullie echt niet laten schrikken. Nee, maar dat deed je wel. Ben jij een soort waterdubbelganger of zo? Ik denk het, maar ook gewoon een kind. Deze april word ik volgens mij 13.000 jaar oud. Oh, dit is zo maf, zeg. We hebben dezelfde ogen, dezelfde neus, Luister, waterdubbelganger van Osmo. Is zijn naam Osmo? Dan zeg ik, noem mij maar Cosmo. Oké, waterdubbelganger met de naam Cosmo. We hebben je niet willen storen. Maar ik wilde graag gestoord worden. Het is erg saai om dag in dag uit zo naast mama en papa te bubbelen. Maar opeens kwam Osmo hier en toen had hij het over... wat was dat woord ook alweer? Pret? Pret! Willen jullie me laten zien wat dat is? Pret, alsjeblieft. Oh, dus dit noemen jullie nu pret? Tuurlijk. Kom, probeer het eens. Gustav! Zullen we? Is dit nog meer pret dan tegen een boom worden gegooid? Ja, kom er maar bij, Cosmo. Kom je ook? Dit ziet er wel uit alsof het minder pijnlijk is en meer pret. Het is gewoon niet voor mij, denk ik. Ik zal nooit begrijpen wat pret is. Oh, jawel, kom hier. Nu heb ik het! Ja, ik heb het! Ik heb pret, joehoe!